Ah, fijn dat je er allemaal weer ziet om te kijken en te lachen met een knibuisje van Franske. Tenminste, dat hoop ik, dat ik er plezier mee doe. Want ik zeg altijd zo, als ik immers een lach kan geven, maak ik hem rijk, zonder dat hij mij ook maar wat erger maakt. Dus, daarom, trouwen op leeftijd. Ja, en waarom ook niet? Maar soms gaat het niet door. En weet waarom niet? Daar heb ik wat van gemaakt. Luister, schoenoiers. In een bejaardenhuis wordt er een van 95 jaar verloofd met een van 90. En dat is echt waar. De pastoor zag, ja, op de keper beschouwd. Waarom ook niet? Maar waarom zie je niet getrouwd? Ach, zegt de man, dat heb ik altijd verzwiegen. Met de ouders van worden allebei tegen.